Goedemorgen. Goedemorgen. Hallo. Goedemorgen. Niks schrikken. Zit het werk erop? Ja, die zit net klaar. Hard gewerkt, zo te zien. Ja, weet je wel, hè? Is dat zo inspannend dan? Hoefsmid zien? Ja, toch wel, hè? Het is toch wel een zwaar werk. Dus, of we moeten meer trainen misschien, hè? Meer conditie opbouwen, dan, dat kan ook. Maar gaan de Venlo neer? Nee, Waar vandaan? van Meel. Een echte Meelse? Een echte Meelse, ja, dat klopt. Toevallig ook getrouwd met een Meels Durske? Ook nog? Ook nog? Ook nog, kijk eens. Ja, we zijn gans bij elkaar gekoppeld. Dan weet je ook wat een wipje is. Een wipje, dat weet ik zeker. Ja, wat is het? Ja, dat vind ik zo leuk. Sinds ik toch achter ben gekomen. Dan kan de Meelse, een beetje in de Meelse kan ik vertellen wat een wipje is. Wat is een wipje? Er zit iedereen in de kant, hè? Nee! Wat zeggen ze in Meel tegen een wipje als ze wat te drinken bestelt? Oh, dat is ja, wat is dat? Ja, dat is echt meer een vrouwendrankje. Ja, dat weet ik in ieder geval niet. Nee? Nee. Wordt het niet, is dat niet witte wien met, wat is het, met 7 Of met spaarrood of zo? met spaarrood. Ja, dat kan wel. En een spritzer. Een spritzer volgens mij, maar dan zeggen ze in Meel dan weer een wipje Een tegen. wipje, ja, dat kan wel. Ja. Ja, ja. Maar, Dus dit is typisch. maar die drink ik meestal niet. Nee. Nee, De vrouw ook niet? ook niet. Nee? Nee. Wat drinkt die? Ook geen pilsje. Kijk. Kijk, gewoon hè. Ja. Ja. Vrouwen die bier drinken, dat zien, hè? Ja, dat is een eigenlijk een goeie hè. Niks met donker of half Nee, gewoon een pilsje met die jongens er niet over drinken. Ja. Ja. Hey, en hoe lang best wel hoefsmid? 13 jaar. Ja. Zussen niet meer vullen, hè? Werd minder, maar ja, dat is toch nog wel jeugd, die wil toch ook wel weer de scholen volgen. Maar de opleidingen zijn voor verre weg. Dus dat is altijd een beetje moeilijker hè. Ja. Waar sticht de opleiding gehad? Ik ken bij Henny Bloem. Is dat een, Ja, is dat dat is- een bekende in het wereldje? Ja, een paar jaar geleden, of een paar jaar, die is al een jaar of 10 gestopt denk ik. En die heeft toen de school, dat was eerst een avondcursus. En die heeft de school verkocht naar de Achterhoek ergens, ik weet even niet waar dat. En daar zitten ze nou voor, bij de school. Oké. Ja. En waarom hoefsmid? Toch altijd interesse in paard gehad. En eerst 18 jaar bij de sloper gewerkt. En toen dacht ik van ja, dat slopen dat is ook altijd maar afbreken hè. Huis of auto's? Huis, ja, en stallen en zo. En ik denk van ja, ik ga toch eens iets anders proberen. En omdat die interesse van de paard er was, is dat zo doorgelopen. En heb je dat van toen op mij gekregen? Nee, mijn vader was boomkweker. Oké. Kijk, en daar heb ik dus een paar jaar in gewerkt, maar ja, dat was dan ook net niet het ding wat ik zocht eigenlijk. En toen dacht ik van, we zouden eens wat anders gaan zoeken. En toen kwamen we toch wel bij de paarden uit. En toen best je de opleiding gaan volgen? Opleiding volgen heb ik lang stage gelopen. Heb ik 3 jaar stage gelopen. En toen, die hoefsmid die ik toen had, die stampte ze tegen zijn knie aan. Dus die kon niet meer. En toen heb ik de klant eigenlijk over kunnen nemen. En zo ben ik. Ja, dat is een geluk bij een ongeluk. De een zijn dood, Ja. tussen aanhalingstekens, is de ander zijn brood. Ja, zo is het dan wel hè. Een geluk bij een ongeluk. Ja, voor mij een geluk en voor hem een ongeluk. Ja. En toen ze begoos als hoefsmid, worstelde er toen kloofvuur? Ja, ik had toen 3 jaar stage gelopen. Ja. Dus, maar toen was het toch zwaar de eerste paar jaar. Ik denk, weet ik niet of ik dat vol gehouden, maar dat is toch gelukt. En waarom is het zwaar? Ja, het is gewoon lichamelijk zwaar werk. Hè? En in het begin moet je toch even wennen. En, ik liep al 3 jaar stage, maar we worden in een keer voor de leeuwen gegooid. Hè? Dan moet je het alleen uitzoeken. En dat is dan toch even, even proberen en nadenken en kijken hoe dat lukt. Hè? Wat is nou het leukste aan dit werk? Met de dierenbeesten, onder de mensen. Toch over vrijheid. Dat vind ik wel mooi. Ja. Ik moet wel mijn afspraken nakomen, maar er is niemand die zegt van je moet nou dit en je moet nou dit. Dus dat heb ik zelf in hand. Hè. Maar moest dat niet eigenlijk altijd in het leven, hè? Afspraken nakomen? Ja, dat denk ik wel. Toch? Ja, ja. Maar ik hoef nou in ieder geval niet naar de baas te luisteren. Dat is ook wel waar, hè? Ja, nou als dat zo is het soms niet ook moeilijk om die een eigen baas te zien? Nee, dat vind ik niet. Daar heb ik in ieder geval geen problemen mee. Nee. Als je van jezelf weet dat je het goed doet, ja, dan hoef ik ook niet na te denken dat er iets fout is. Hè. Dan werkt het gewoon. Maar dan komt ze toes.
En dan denken ze, normaal gesproken zou je ze dan zeggen van, nou eten en dan met de futjes op de bank. Maar dan leert er nog administratief werk en zo. Ja, en de auto weer klaarzetten. Ja. Ja, dat is ook wel gebeurd, dat huurt erbij. Maar ja, je moet al meer uren maken als voor een baas, maar ja, dat huurt er gewoon bij. Hè. Dat vind ik ook niet erg. Nee. Dat is geen last. Dan moet hij dan wel zien als hobby. En de vrouw, wat doet die? Die werkt in het bejaardenhuis. Verzorging. Zorgzaam typeje. Ja. En dat zie ik ook wel, hè. Oh, die zorgt goed voor Ja, je. die zorgt goed. Hè. Ja. Ja. En wat, bejaarden, maar oudere mensen, maar ook mensen met dementie of zo? Ja, in het verzorgingstehuis. Oké. Ja. En dat doet ze in Mel? En dat doet ze wel. Ja. Dus die kent de voet op werk zo ongeveer? Ja, een paar honderd meter wonen we er vanaf, dus dat is gemakkelijk. Ja. Heeft ze zelf peert? 2 Shetlanders. Kijk. Ja, dat is ook wel waar, hè? Maar praat ze dan over, met alle respect, de decoratie, die loop in de wei in die garage, of daar is er ook nog wat mee? Nee, die lopen gewoon in de wei, echt voor decoratie. Ja. Dat is, ja, ik zeg, als je van een hobby jouw beroep maakt, is de hobby een beetje weg. Hè. Je krijgt heel druk met het werk en dan is het, voor de hobby is dat dan niet meewerkend, zeg maar. Maar die ponnetjes hoeven ze niet te beslonen, hè? Nee, doe ik alleen kappen. Maar we moeten wel even gekapt worden, hè? Ja. Ja, maar die staan alleen maar in de wei, dus dat is niet... Dat is dan wel weer het voordeel van als je hoefsmid bent, dan kan je er op die mee kappen. Ja, dat kan ik wel. Ja. Ja. Dat heb ik ook wel zelf in de hand. Ik wil even, want de wagen van die Ja. vind ik eigenlijk wel heel interessant om te zien, want het is gewoon een... ik vind het zo leuk. Heb ze dit nou zelf gemaakt? Ja, heb ik er allemaal zelf in gemaakt. En dan hier aan deze kant, want als we wedstrijdpers hebben, moet je een stiftgaten maken. En dan heb ik hier een boormachine en voor schroeven te tappen. En spijkertjes. Oh wacht, en dan stijgt ze eigenlijk van boertenoet stijgt ze dan te werken? Ja, sta ik van hieruit te werken. Het is... Ja, het gemak dient de mens, hè? En de kind met zo'n apparaat, zonder merken te nemen, dat kind toch bijna overal komen, denk ik, of niet? Ja, hier kan ik overal mee komen. En ik doe ook ooit trekpaarden. En dan heb ik een noodstal nodig, zo'n kapstal. Ja. En dan hang ik die achter de auto en dan heb ik toch echt mijn heldspullen en alles bij. Is dat een soort tent dan of zo, of wat? Of Nou, dat is niet? een ijzeren raamwerk. Zijn dat ze koeien doen kappen? Hoe doen ze koeien kappen? Koeien kappen ook in zo'n stal en dan binden ze die benen mag, zeg maar. Ja. En dat doe ik bij de trekpaarden ook. Maar hoe neemt ze dat dan mee? Heb ik ook een aanhangwagentje erachter. En dan moet dus het peert moet in de aanhangwagen. Ja, dan zet ik die stal op de grond Ja. en daar loopt het paard dan in. Ja. En dan kan ik fijn de benen morgen en vastknubbelen. En dan kan ik zo werken, want die zijn veel te zwaar voor uit de hand te doen. Dus dat heeft ze op de aanhanger staan. Ja. En dan gaat hij er vanaf. Ja. Ook Zo zelf werkt dat. gemaakt. Nee, dat heb ik niet zelf gemaakt, dat heb ik gekocht. Oké. Maar dat is al van vroeger uit. Vroeger de hoefsmid, vroeger gingen de mensen met pert naar de hoefsmid in. En die doen dan, zeg maar, bij de hoefsmid wordt hij dan gekapt en beslagen. En die stonden bijna altijd in de kapstal. En nou tegenwoordig zijn de mensen verwend, hè. Moet de smid naar het pert. Maar dit is wel heel erg leuk, hè? Een eigen oventje. Ja. En is dit eigenlijk... ja, elk peert heeft ook zijn eigen moot, denk ik, of niet? Ja. Wie werkt dat met peert? Ja, ik heb Zien gewoon die in de breedte, of gewoon die in de lengte, of gewoon die allebei? Allebei. gooi je die? die groei je, zeg maar, zelfs hoe onze nagel groeit, die groeit naar onder. En dan wordt die breder en langer. En dan moeten we er een stuk van afknippen en dan kan we het ijzerwerp nederonder. Dus op een gegeven moment, dan ga je dus eigenlijk, kunt dan de hoef te vast in het ijzer, of wie moet Nee, ik dat die groeit zien? eroverheen Of die groeit eroverheen. Ja, als je dit ijzer hebt, dan gaat die hoef die gaat groeien, dus die werd steeds langer, maar die werd ook breder en dan gaat die over het ijzer. Ja, en dan moeten we even korter maken dat die weer op het ijzer kunt staan. Daar hebben ze van die enorm scherpe messen voor, hè? ook. Ja, ja, die renetten. Dat is dan, Noemen ze dat een renet? ja. Het is een, Ja, ja. ja, inderdaad. En eigenlijk links en rechts dan. Ja. En het kappen? Dat is met hamer en... Nee, dat doe ik voor met de tang. Vroeger deed hoefsmee alles met kapmes. Hier met zo'n mes, zeg maar. En dan met de hamer. Maar ik doe het voor allemaal met een neettang. Zo'n tang.
vind ik zelf gemakkelijker werken. En de paard hebben dat liever, want dan krijgen ze die tak niet eigenlijk, die slag van die hamer. Dus dat vinden ze wel fijner. Ja, en zo gaan we dan elke dag hobbyen, hè? Nou ja, hobbyen. Ja. Kijk, het is lente vandaag. Ja, vandaag is het heel fijn. Maar af en toe, en hoe kan er binnen staan, dat scheelt ook nog. Als het dan af en toe regent en waait en je staat butje, dan is het, niet, is het iets minder mooi. Maar ja, hoort er ook bij, hè? Maar dat komt dus voor. Dat komt ook voor. Ja. Wat is nou de meest... de minst hoefsmidvriendelijke plek geweest waar zoiets in werkers moeten doen? Dat is het ding van, waar stond ik heen nou in godsnaam weer? Ja, dat is moeilijk te zeggen. De minst, ja, die heb ik eigenlijk geen. Waar ik niet heen wil, die heb ik eigenlijk geen. Nee. En als je in de winterdag in de sneeuw, dan is het gewoon koud en vies en de hoeven zijn smerig en zo, dan is het niet mooi. Maar voor de rest maakt het niet zoveel uit. Nee? Nee. Kan ook niet naar kijken, hè. Dan moeten we op kantoor zitten. Maar verder is bij dich alles goed. Hij is een goede rug, goede knieën, goede heupen. Ja, dat slijt allemaal een beetje, maar het gaat allemaal nog mee. Ja. Ja. Dus de kent voorlopig kent ze nog even door. Ik hoop dat ik nog heel lang door kan. Ja, hoe lang is natuurlijk niet te zeggen. Maar ja, als ze dan al praten dat we tot 67 moeten, dan hoef ik nog maar 20 jaar. Hè? Hey, veel succes. Ja, bedankt, hè. Dankjewel. En ja, ik vind een smid met zijn eigen... Ja, wat is een smid zonder eigen oven, hè? Ja, dus er zijn ook smeden die doen koud beslag. Maar ik vind dat niet fijn. Dat kan je fijn erop branden, je kan het fijn op maat maken. Dus ik doe dat zo, dat vind ik fijn. En het is toch nog de ambacht, hè? Ook, hè. Het is toch oude ambacht wat we doen.